Winnie, en hoe is het begonnen ooit? Ik ben begonnen als voetballer bij RK VVM in Merrigrote. Daar ben ik op mijn 5e begonnen. Daar heb ik eigenlijk de ganse jeugdopleiding doorlopen tot aan mijn 16e. Toen ben ik naar VV Nobik gegaan. Daar heb ik een jaar gespeeld en naar de A1 van Charren. Toen weer terug naar Merrigrote. Daar heb ik volgens mij 3 jaar gevoetbald. En dan een jaarje Rotem RVU. En dan weer terug naar Merrigrote. En toen ben ik ganse gestopt als voetballer. En dan ben ik begonnen vast als trainer. Ja. En wie is die? Hoe is die trainerscarrière begonnen en wie is die verlopen? Vertel maar eens. Ik ben begonnen wie ik 12 voor als trainer van de toenmalige F1 bij RK VVM. Daar is het gestart en daar ben ik eigenlijk met de jongens 2 jaar F1 naar de E1 gegaan. En tussendoor nog techniektraining gehad met Jeremy van Wissen. Vervolgens ben ik even gestopt omdat ik het vrij druk had met school. En daarna ben ik eigenlijk weer bij Gelderop begonnen op de onder 17. En het was in het laatste jaar dat ik op de ALO zat in Eindhoven. Dus toen was ik 22. En vanuit Gelderop onder 17 ben ik naar MVV onder 12 gegaan. En toen ben ik MVV onder 18 gegaan, MVV onder 21. En dan zit ik nu voor het 2e jaar. En daarneven heb ik 2 jaar bij VV IJs gezeten, zwart-wit. En ik ben nu het eerste jaar hoofdtrainer bij VV IJsde. En wie lang gaat dat nog door naar Dingsten? Ik ben van plan om hier langer te blijven. Ik heb het hier erg naar mijn zin. Jonge groep, gemotiveerde groep. Dus als het aan mij klikt, zou ik hier een paar jaar wel willen blijven. Absoluut, ja. De geest in die traditie met Jean Beyers, hij heeft ook heel lange tijd gezeten en heel veel gedaan. Dat had zelfs van Guurten, of niet? Daar heb ik nog helaas niet van gehoord. Ik weet wel dat mijn voorganger Joshi ook 4 jaar heeft gezeten. Dus ja, als ik dat zou kunnen woer maken of misschien nog langer, zou ik dat wel zeer verheugen, absoluut. Maar ik neem aan met die cv dat die ambities ook iets hoger liggen, of niet? Absoluut, mijn ambities liggen heel hoog. Maar alles heeft te maken met diploma's. En op dit moment helpt me dat nog een beetje tegen. Omdat er in Nederland een andere regel is ingevoerd dan in de rest van de wereld. Dus ik moet daar heel even nog op wachten. Hopelijk komt dat nog het positief zoet. Anders zal ik de cursus opnieuw moeten doen, helaas. En dan zal het zeker nog maximaal eisen zijn. Maar ik hoop ook in het stukje betaald voetbalwereld ook het meer te kunnen oppakken dan ik nu aan het doen ben. Heb je daar al connecties? Connecties, ja, dat hebben ze een leuk netwerk natuurlijk als je bij MVV zit. En je ziet ze een aantal jaar nu in het amateur Zuid-Limburg voetbal. Door de Belgische cursus heb ik toch ook het lui tegengekomen. Dus het netwerk is zich wel langzamerhand aan het opbouwen, ja, absoluut. Zo, connecties met de vorige trainer van IJsde, Danny? Met Danny heb ik ook wel eens gesproken. Met Josje zit nu ook bij MVV, dus die mannen komen ze af en toe wel eens tegen, ja. Ja. Dus dit eindpunt is even duidelijk stellen voor de lui van IJsde. Hey, dat luistert natuurlijk heel veel lui van IJsde. Ook van Merrigrote en IJs nummer gaan. Maar dit eindpunt is niet IJs nummer gaan. Nee, mijn eindpunt zal niet IJs zijn. Nee. Ik hoop, je bent nu bij IJs geweest. Nu IJsde, Patro IJsde zou een leuke vervolgstap zijn. Dus ochtend kijk zo naar het buitenland. Ja, België is voor mij relatief gezien kort bij. Vanuit Bergen tot Bliet. Dus dat zijn zeker opties. Ja, absoluut. Dat is het doel. En ik hoop hier nog een paar jaar te blijven. En een BVO-wereld mij weer te kunnen ontwikkelen. En dat gaat op dit moment heel goed. Ik ben zeer tevreden. En ik hoop dat ik dat kan doortrekken. Inderdaad, naar een mooie volgende club in de amateurwereld of in de betaald voetbalwereld. Ja.